Mijn naam is Ahmed Shoaib Ahmadi. Mijn roepnaam is Sher. Dus als kind werd ik zo genoemd. Geboren in Afghanistan. Gevlucht uit Afghanistan. Terechtgekomen in Nederland. Mijn moeder nam mij en mijn zus mee. Eind 97 dat we kwamen. We werden niet echt geaccepteerd destijds. We werden veel gediscrimineerd. Ja, daar kwam je terecht als 13-jarige, 14-jarige jongen in Nederland terecht. In een asielzoekerkamp. En toen begon eigenlijk voor mij het leven. Daarvoor nooit naar school geweest. Niet echt een jeugd gehad. Dus dan begon het allemaal. Ja. Ben je net puber, maar ja, je hebt ook heel veel dingen gemist. Toen zei mijn moeder tegen mij en mijn zus van, dat is onze nieuwe kans. Dus maak iets van jullie leven. Op een gegeven moment, 5 jaar geleden, had ik alles eigenlijk, de hele checklist wat ik had meegekregen van huis. Goede baan, getrouwd, 2 prachtige kinderen. Alles was hoe het moest zijn. Maar toen kwam het bij mij. Ik voelde me niet gelukkig. Ja, als het nu zou demonetizeren, dan had ik een hele diepe burn-out. Maar ik wou niet toegeven, want mijn werk was mijn uitvlucht. Dus ik wou heel graag veel werken en bezig zijn, zodat ik... Het moment van stilte was voor mij echt dodelijk. Want dan begon alles te denken. Op een dag had ik mijn zus gezegd van ja, luister, ik heb dit probleem, slaap moeilijk. Toen zei ze, ja, je hebt trauma's. Ja, trauma's? Hoe bedoel je, welke trauma's? Ik zeg ja, wat wij hebben allemaal meegemaakt. Ik zeg nee, ik heb daar geen last van, dat is het niet. Maar steeds werd het meer en meer en meer. Mijn moeder is geboren in oorlog, oma is geboren in oorlog en ik ben geboren in oorlog. Dus toen ik zei tegen mijn moeder, ja, ik kan zeggen dat ik trauma's heb van oorlog. Dan zei ze, ja, maar welke trauma? Je was heel klein. Toen dacht ik, nee, ik heb dat wel. En toen besef ik dat eigenlijk zij dat ook niet willen accepteren, dat zij ook die trauma's hebben. Dus als zij dat niet bij hunzelf zien en accepteren, dan ja, wordt het bij mij sowieso niet geaccepteerd gezien. Ik kreeg heel veel hulplijnen, maar ik accepteerde het niet. Ik moest het zelf ondergaan. Toen ben ik een workshop gaan doen van Wim Hof. Vooral de ademhaling, toen ik dat deed, heeft mij inzicht gegeven. Ik heb echt heel veel nog te verwerken. Elke keer als ik ging ademen, werd ik heel erg emotioneel. Steeds dieper bij de wortel van de pijn. Kindermisbruik, wat in onze landen veel voorkomt. En wij hebben dat allemaal opgeslagen in ons systeem. En wat in heel veel mensen dat niet doen, kan zijn schaamte. Schaamte om te zeggen dat je een probleem hebt. Schaamte van dat je laat zien dat je zwak bent, maar we zijn niet zwak. Je bent juist heel sterk als jij kan zeggen wat er met jou gebeurd is. En de ademhaling daar is zo krachtig dat jou daar helpt om uit je systeem te krijgen. We kunnen heel makkelijk dan een pilletje voor krijgen om het te verdoven, maar we gaan niet naar de kern. Het zal je altijd blijven achtervolgen, zolang jij het niet een plek gaat geven. Elke dag, het moment dat ik in het water inging, was ik gewoon wauw. Het gaf me zoveel energie, zoveel liefde voor mezelf vooral. En dat gaf ik vooral, zag mijn kinderen terug, mijn vrouw, mijn familie, hoe liefdevol ik terug aan hun gaf en hoe vreugde en ik zag plezier in het leven. Dat veranderde mij totaal. Ik werd echt een andere mens. Ik kon recht in de spiegel kijken naar mezelf. Bij iedere mens die iets heel ergs heeft meegemaakt, wat voor trauma dan ook, we kunnen dat uit ons systeem krijgen. Daar geloof ik heilig in. En dat heeft mij gebracht waar ik nu ben. Maar je moet het wel daar echt voor vechten. Juist door die pijn heen gaan. Juist door die pijn heen ademen. En dan kom je er. Iedere keer moet je nog dieper gaan. En dan elke keer is die ontlading, ja, is prachtig. Het is een soort gezonde verslaving geworden voor mij. Het is toch een positief iets dat ik wil het gewoon niet missen. Iedere dag dat gevoel als ik uit het water kom. Ik moet een stukje fietsen, 2 minuten of 3 minuten fietsen daar naartoe.
En soms ben ik echt slaperig. En op terugweg kom ik met blote lijf en sommige buren die mij zien of in de auto, die hebben in de sjaal alles, die zitten zo fiets, die kijken van hij is gek. En ik kijk ook naar hen en ik zeg jij bent ook gek. No way back. Dat is de pad die ik heb gekozen. Verlichting. Ik heb de licht gezien, dus daar ga ik naartoe.